gaan we doen? We zien wat die mooie door. Oh, oké, allemaal op Ik zeg Friesland. nou, Ja, goed zo, leuk. Friesland, ik denk al. Ja, leuk. Ja. Wat is dit van mooi oud huisje? Dit ben, ben waarschijnlijk heel mooi. oude arbeiderswensjes. Hè? Die gaan ze in 2002, die werd helemaal gerenoveerd. Ze zijn van de monumentenzorg voor Wedderdeel. En daar huren wij ze van en daar proberen wij ze weer van te verhuren. Hè? Maar de mogelijkheid dan, Ja. alleen het toerisme heen, dus net permanent. Dit is voor de verhier. Ja, voor de Ja, verhuur. dat is weer half jaar voor de verhuur. Ja, Dus dan komen familie weer, mensen, dus we moeten het nog even wat scheren. Dus je wennen jezelf net. Nee, wij zijn zelf verder. Ja, dan dat komen is we altijd ons het leuk. meest We zijn in Jannem. Ja, in fietsen. Jannem. Ja, in Jannem. Jannem. Jannem zeggen wij denk ik in het Fries, Ja, hè? Maar Jannem. Jannem staat er een bordje. Pleer Jannem. Maar het is haast niks hier. Niks. Nee, Het is een dorp eigenlijk zonder net. inwoners. Ja, Maar deze pleer die staat leeg. ja. Nou ja, dit is toerisme, een kerkje. En er zit er nog in een hoeske, daar zijn die twee dames uit Amsterdam, die zijn al in de weekend. Ja. Dus je bent het net meest. Nee, het is veel zo stil, rustig. Uitzicht is echt wel die prachtig nog. Ja. He, de meesten, dat is echt een mooi uitzicht zelf. Dat is gewoon zo, nou ja, 1628, ben al aan denk ik. Zo'n je wennen kennen? Ik zou je wel niet kennen. Ja. Ja. Maar ik ben net zo je wel. Nee, het wie mij te stil. Het is wel heel Ja. stil natuurlijk. He. Maar dat zoest die je bent prachtig niet geen vinden. mensen, hè? Ik ben zelf krijg mijn pensioen in 63 hier, dus in maart. En nou ja, de prototype, dus we zijn maar ik wat warmer, maar het is net vervelend. Dus en het is een prachtig plakje, meer wat om te struinen. Ja, en ik doe om de hoesjes heen en wat en ik help wat de stofzuigen. En, Zo is dat. Ja, hij had er nooit zoveel stofzogen. Ja, ik hou het zo, in deze hier maand heb ik nog nooit zoveel stofzuigen als in mijn hele leven. Nee, dus hij maakt er maar even bij. Maar de taak hè? ben wel wat verdeeld, begrijp ik. Ja, Ja, dat want al, ik doe geen wc-partner. Nee.